We hebben een plan voor 110 woningen. Voor het grootste part betaalbaar segment. 54 rijwoningen, rond de 2 kappers, een paar vrijstaande woningen en 24 appartementen. En zo krijgt het Noorderstek in Dokkum, met een totaal van 110 wenten, hield hij het meer warm. De gemeente Noordwest-Friesland wil voor 2030 meer dan 1000 wenten bouwen. Dus er is nog wel wat werk aan de winkel. We hadden wendeel net om nog met de Hugo de Jonge afsluiten. 1200 wenden, minimaal van Noordwest-Friesland van de 2700 in Hannover. Dus we gaan er echt voor. Maar we willen dus dorp zo besteden van in aardskaal en karakter. Dus dat kunnen lietse plantjes zijn van 1 of 2 tot en met 2040. En in een groter geheel zijn maar de massa, de aantallen, die maar we toch in Dokkum Helly kennen. Het Noorderstek op de Mollema locatie is naast de Prins locatie en de Trajeterpen Zuid een van de 3 grotere woningbouwprojecten in de stad Dokkum. Stedenbouwkundig vind ik het een mooi plan worden, net recht toe recht aan. Ik denk dat het haast mooi opgeeft in de omjouwing. De jaren 30-stijl die we hier toch met moderne knipogen realiseren willen. En dat het echt voor een segment realiseerd wordt die waar een soort vraag mee is. Er binnen een 8-tal sjenswiezen op het plan. De gemeente is noodrok met het beantwoorden daarvan. Na december zal het bestemmingsplan ook voorlijn worden aan de gemeenterieën. Plannen ben plannen. Ik bedoel alles met het legitiem. Dus iemand wil de goede stappen nemen. Daarom vind ik het heel belangrijk dat we op vakant zijn, maar het hele proces. Nou ja, de inspraak, de inreden, de sjenswiezers, maar aanstek de rieën nemen we mee in september, oktober. Dat hele proces maar we wel goed in water hebben. En dat maar we gewoon de tijd van nemen. Daar besluit nog een weetje, de naam Noorderstek is net samen roenstien. Het is de noordkant van Dokkum, dus vandaar het noorden. Nou ja, de meesten krijgen aasen hier hun stekje. Maar aan de noordenkant is het een knipoog naar het tuincentrum. Waar natuurlijk de stekjes als plantjes zijn verkocht worden voor hen.